Je moet schieten, anders kun je niet scoren. Cruijff, mijn leermeester. Een voorbeeld voor ons allen en zeker voor mij. Er zijn 209 leerbedrijven genomineerd voor de prijs Beste Leerbedrijf Horeca. Beste leerbedrijf van Nederland. Op 8 januari gaan we het weten. Tijdens de Horecava, na de wedstrijd, het NK Leermeester Leerling, zullen we weten wie de winnaar is. En ja, je kent het gezegde, er kan er maar één de winnaar zijn. En om daar een goede selectie in te maken, hebben we een aantal spelregels opgesteld. De commissie ziet erop toe dat leerbedrijven tenminste 2 jaar erkend zijn door SBB. En waarom nou die 2 jaar? Nou, dan hebben we als commissie de zekerheid dat ze een aantal leerlingen hebben opgeleid. Dat ze voldoende ervaring hebben om BBL-leerlingen of andere stagiaires naar het goede niveau toe te brengen. Vandaar die 2 jaar erkenning. En als leerbedrijf om te winnen moet je wel even wat meer doen dan alleen maar een leerling begeleiden. Eigenlijk staat een goed leerbedrijf voor een goede werkgever. Die investeert in zijn mensen. En dat zie je de laatste jaren ook in de top 10. Dat goed werkgeverschap samengaat met een goed klimaat om in te leren en in te werken. Want ja, zeg zelf, we kunnen onze leerlingen vanuit het mbo gaan opleiden en begeleiden. Maar dat moet je ook doen met de mensen die je in dienst hebt. En dat zien we bij die bedrijven die hoog eindigen. En zijn er dan altijd bedrijven die onderdeel zijn van een keten? Ja, dat kan. Die bedrijven hebben we. Maar de winnaar van vorig jaar, het Hooihuis uit Roosendaal, is een op zichzelf staand bedrijf. Zoals ook een van de oud-winnaars, restaurant Vroeg in Bunnik, een op zichzelf staand bedrijf is. Die erin zijn geslaagd om voor hun medewerkers passende opleidingen neer te zetten en een fantastisch werk- en leerklimaat. Sommige mensen vragen nou aan mij, wat is nou echt een slecht leerbedrijf? Nou, ik geloof niet dat er een slecht leerbedrijf is. Ik geloof wel dat er leerbedrijven zijn waar veel voor verbetering vatbaar is. Maar wat je als leerbedrijf echt gewoon niet moet doen, dan ben je gewoon echt kansloos voor de titel, en trouwens een sukkel als je dit doet, dat is geen stagevergoeding geven aan leerlingen. Als je dat niet doet, dan laat je ook niet merken dat je leerlingen als belangrijk ziet als medewerker in het bedrijf. Dus zorg in ieder geval voor dat je ze een stagevergoeding geeft, dan kun je ook meedingen naar die prijs.